In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Een goede dag en welkom bij het Extra Journaal in het Nederlands. Ik ben Maurelio Nobrega en dit zijn de nieuwsberichten voor vandaag. Te beginnen met de goksector. Dit kan wellicht een redding zijn voor Curaçao. De komende jaren zal Curaçao geconfronteerd worden met hogere uitgaven als gevolg van de oplossing voor ENIA en de herfinanciering van de liquiditeitssteun. Dit werd verklaard tijdens een persconferentie door het College voor Financieel Toezicht, afgekort CFT, deze week. Bovendien blijven de risico's en onzekerheden op het gebied van sociale zorg en veiligheid even groot en Curaçao staat ook voor een uitdaging op het gebied van investeringen. In de recente gesprekken met de regering van Curaçao heeft het College voor Financieel Toezicht speciale aandacht gevraagd voor deze ontwikkelingen. De economie van Curaçao groeit mede dankzij het toerisme. Er kunnen verdere economische versterkingen worden bereikt door gerichtere investeringen. Het is daarom noodzakelijk te voorkomen dat de invoering van het vergunningensysteem voor de goksector opnieuw wordt uitgesteld. Naast deze maatregelen zijn structurele hervormingen nodig om de toegankelijkheid van sociale zorg en veiligheid voor toekomstige generaties te waarborgen. Psychologische, emotionele en sociale problemen zijn groter dan ooit op Curaçao. Sociale en emotionele problemen groeien angstaanjagend snel, maar worden alleen maar erger omdat er geen psychologen beschikbaar zijn om ermee om te gaan. Dit begreep Extra uit een interview met Arthur Nivillac, de directeur van Optima Arbodienst. Hij maakt zich zorgen en voelt zich zelfs wanhopig omdat hij niet weet wat te doen. In een gesprek met Extra zei de heer Nivillac dat er meer psychologen nodig zijn. Op dit moment zijn wachttijden voor psychologen opgelopen tot wel 5 maanden. De problemen zijn acuut en er is dringend behoefte aan psychologen om advies te geven over hoe met deze mensen om moet worden gegaan. Het probleem is dat de patiënten geen afspraken kunnen maken met psychologen tot over enkele maanden, terwijl hun problemen groot zijn en blijven groeien. Psychologen aan hun kant hebben ook alarm geslagen als organisatie en hebben om hulp gevraagd, maar het lijkt erop dat de overheid niet bereid is het aantal psychologen uit te breiden. Het lijkt er zelfs op dat de huidige benadering is dat wanneer de psycholoog het toegestane aantal patiënten bereikt en de overheid betaalt, deze moet stoppen tot het volgende jaar. Het trieste is dat emotionele en psychologische problemen op Curaçao hoger zijn dan welke ziekte dan ook, maar er wordt er weinig aan gedaan, aldus Arthur Nivillac. En de census, de Curaçaose volkstelling, gaat langer duren dan gepland. Het Centraal Bureau voor de Statistiek informeert dat het de volkstelling zal verlengen tot en met 27 november aanstaande. Tijdens deze periode wordt niet alleen de reguliere telling bij gezinnen voortgezet, maar begint ook de zogenoemde secundaire telling. De secundaire telling was al gepland om plaats te vinden gedurende de maand november. Tijdens deze secundaire telling worden huizen bezocht die om verschillende redenen nog niet zijn geteld. Redenen voor deze verlenging zijn onder andere enquêteurs die zijn uitgevallen gedurende deze periode, waardoor er minder mensen in het veld zijn om huizen te bezoeken. Ook de overmatige hitte op dit moment heeft geleid tot verminderde productiviteit van de enquêteurs. Om deze redenen wordt overwogen om andere alternatieven te introduceren om de productiviteit te handhaven. Van de totale ongeveer 80.000 adressen die moeten worden bezocht, heeft de volkstelling tot nu toe 49% van deze adressen bezocht tot de huidige datum. Het Centraal Bureau voor Statistiek vraagt alle personen bij wie de volkstelling nog niet is afgerond om geduldig te zijn en te wachten op een bezoek gedurende de komende weken. En de aankomst van een olietanker bij Billabong heeft tot heel veel vragen geleid in de gemeenschap. Er heerst volledige stilte vanuit de zijde van de Curaçao Refinery RDK en ook vanuit de regering, omdat het grote tankschip dat bij de Curaçao Oil Terminal in Billabong is aangekomen, het product in de tanks al geruime tijd komt halen. Sinds gisterochtend is het tankschip Everest binnengekomen en heeft het aangemeerd in Billabong, waar het ruwe olie uit Venezuela zou ophalen dat in de tanks ligt, om deze naar China te verschepen. Eerder heeft de directeur van RDK, de heer Patrick Newton, aan Extra in een interview op 14 augustus aangegeven dat een uitspraak in de rechtbank in de eerste aanleg de eerste stap was voor RDK om de schuld van $8 miljoen aan CPR te kunnen innen. Of het hiermee te maken heeft, kunnen we dus niet vaststellen. En er zijn te weinig lokale piloten op Curaçao.
De Valky Aviation Foundation op Bonaire en Curaçao heeft in haar jaarlijkse analyse opgemerkt dat er een tekort is aan lokale piloten. Deze schaarste heeft verschillende oorzaken. Veel piloten die hun opleiding hebben afgerond, hebben werk gevonden bij lokale luchtvaartmaatschappijen zoals Divi en Winair. Er is een constante stroom van piloten die hun opleiding ongeveer 3 jaar geleden hebben afgerond en die nu ervaring hebben opgedaan bij Divi bijvoorbeeld. En vervolgens zijn opgestapt naar Easy Air. Sommige kapiteins van Divi, voormalige piloten van ILM en Insulair, zijn ofwel overgestapt naar Jet Air of werk gevonden in het buitenland gedurende de afgelopen 2 jaar. Er is dus sprake van een aanzienlijke beweging van piloten van de ene luchtvaartmaatschappij naar de andere. Deze bewegingen van de afgelopen 2 jaar hebben ruimte gecreëerd voor nieuwe piloten. En Valky wil hierin verandering brengen en gaat aan geïnteresseerden een opleiding aanbieden. Wilt u meer informatie, dan kunt u bellen via WhatsApp naar 5262819 of 525-5282. Ik herhaal 5262819 of 525-5282. En hiermee gaan we even naar de reclame. Dadelijk zijn we terug met nog meer nieuws. Censo ta 100% anónimo. Ni CBS, ni e encuestador que ta visitabo, no que sa derecho de familia en particular. Más bien, nanta interesa pa colectar información de totalidad. Pa crear un vista correcto y exacto de Corsou su hogar nan y habitante nan. Pa instancia nana Corsou, hanya bong data, cu cual nan por tomar decisión informada. Pa nos país por planificar y desarrollar mio. Por ejemplo, ¿cuánto gente empleada y desempleada tiene? Den qua barrio, ¿cuánto gas mister de corriente? ¿Y cuánto tiene panel solar? Ora acaba de colectar datos y suman den cifra total, ta desasí de tu información individual. Familia Coopera, sa censo 23, tapahanha vista total y anónimo. PCI e familia aquí, ta Coopera. Abodambe? Panosa con nosta. En we gaan verder met het extra journaal in het Nederlands. We gaan verder met de wetenschappers die moeten gaan werken aan het onderzoek rond HNO. Dat was de bouw van het CMC. Als alles volgens plan verloopt, moeten de onderzoekers hun rapport klaar hebben in februari volgend jaar. Na dit rapport zal het parlement getuigenverklaringen gaan horen, zowel in openbare zittingen als op privélocaties, om vervolgens een definitief rapport van het onderzoek op te stellen. Gisteren kwam de vaste commissie voor het HNO-onderzoek weer bijeen voor de laatste voorbereidingen. Commissievoorzitter Edward Braam legt uit dat ze nu op het hoogtepunt komen van het aantrekken van alle benodigde personen om het komende onderzoek te ondersteunen. Dit is de volgende fase na het doorlopen van een voorlopig traject waarin een inventarisatie is gemaakt, een onderzoekplan is opgesteld en de procedures zijn beschreven over hoe alles moet worden aangepakt. Om het onderzoek uit te voeren zijn ze afhankelijk van experts die bestaan uit 3 wetenschappelijke onderzoekers die aan verschillende criteria voldoen. Ze moeten bijvoorbeeld ervaren en onafhankelijk zijn, aldus Braam. Het betreft experts op het gebied van specifiek financiële aspecten van grote projecten, technische kwesties en corporate governance. Ook zijn ze bezig met het afronden van de zoektocht naar een communicatiemedewerker, een administratief medewerker en een logistieke medewerker om het expertteam te ondersteunen. En de auto van een lokale deelnemster aan misverkiezingen en haar partner is in brand gestoken. De politie onderzoekt een zaak van meerdere autobranden die verband houden met de lokale deelnemster aan een recente misverkiezing. Het betreft een zaak die al enkele dagen gaande is en de politie is intensief bezig met het onderzoek om te achterhalen wat er precies aan de hand is. Volgens Extra is enkele dagen geleden de auto van deze mis in brand gestoken. Niet veel later is ook de auto van haar partner in brand gestoken. Het gaat om eerst een zwarte Hyundai en vervolgens een Toyota RAV. Volgens de informanten van Extra heeft deze reeks autobranden plaatsgevonden in de Admiraalsweg. De politie heeft enkele bewijsstukken in beslag genomen, zoals een aansteker en een benzinefles die door de criminelen werden gebruikt om de auto's in brand te steken. Het lijkt op een opzettelijk geval van brandstichting. Hoewel niet is bevestigd dat deze branden iets te maken hebben met de activiteiten van de dame in kwestie, wijzen de onderzoeken wel in die richting, aldus de bronnen aan Extra.
En de behandeling van de zaak rondom de moord op rapper Bucci begint de 27e aanstaande. Volgende week vrijdag op 27 oktober om precies 9:30 zal de rechtbank de zaak behandelen van de moord op de bekende rapper Bucci die de naam Hummer heeft gekregen. Het betreft de moord op Rushendel Bonifacio Winster, die op 9 december 2022 vroeg in de ochtend is doodgeschoten bij een broodjeswagen in Santa Maria, bij een truckje Pang. Na een langdurig onderzoek heeft de politie 2 verdachten gearresteerd. Het gaat om C. Koffie van 44 jaar en C. Zimmerman van 24. Beiden waren op Bonaire gearresteerd en zijn overgebracht naar Curaçao voor hun proforma-zitting. Tijdens deze zitting hebben de verdachten zich voor de rechtbank onder strenge beveiliging van het arrestatieteam moeten verantwoorden. Officier van Justitie Hato Willems, die belast is met de aanklachten, heeft bekendgemaakt dat zowel Koffie als Zimmerman worden beschuldigd van de opzettelijke moord op Bucci op december 2022. Daarnaast worden beiden ook aangeklaagd voor illegaal wapenbezit. De officier van Justitie heeft aangegeven dat de zaak nu klaar is en het definitieve dossier is ingediend. Er ontbrak echter nog een laatste verhoor van Zimmerman en de DNA-rapporten van Koffie en Zimmerman die naar het NFI in Nederland moeten worden gestuurd. Alles is in ieder geval gereed voor de behandeling van de zaak op 27 oktober aanstaande. En tot slot de vrijspraak rondom een man die chloor zou hebben gebruikt tijdens het vissen. Gisteren heeft de rechtbank in eerste aanleg een zaak behandeld waarin een burger niet tevreden is met het optreden van de leden van de kustwacht. Hij was gaan vissen in het gebied van Fuikbaai. De kustwacht, die hiervan op de hoogte was, benaderde hem en vertelde hem dat vissen in dit gebied verboden is vanwege enkele beschermde vissen die daar voorkomen en het risico op schade aan het rif. De leden van de kustwacht beschuldigden hem ervan een harpoen en chloor te hebben gebruikt tijdens het vissen. De beklaagde legde gisteren uit dat hij inderdaad 2 vissen had gevangen, maar hij had geen harpoen gebruikt. Hij zei dat zijn vriend een harpoen bij zich had, maar hij gebruikte een vislijn om zijn vissen te vangen. Hij had chloor bij zich, maar had dit niet gebruikt. Volgens het procesverbaal van de kustwacht verklaarde de beklaagde dat hij chloor gebruikte om het rif te beschermen en een harpoen om de leeuwvis te vangen, de zogenaamde lionfish. De officier van Justitie gaf tijdens zijn requisitoire aan dat hij niet twijfelt aan de verklaringen van de leden van de kustwacht. Hij legde uit dat volgens ons wetboek van strafrecht het verboden is om dieren in marinegebied daar te vangen. Daarnaast verwees de officier van Justitie naar een ander artikel van ons wetboek van strafrecht dat het verbiedt om met dergelijke materialen in deze territoriale wateren te vissen. Aangezien de beklaagde een zak met gevangen vissen en het chloor bij zich had, beschouwde de officier van Justitie de beschuldiging als bewezen en eiste een boete van 350 gulden voor het vissen op zeedieren in dit gebied, waarvan 150 gulden voorwaardelijk en een boete van 225 gulden voor het gebruik van chloor om de dieren te doden. Wat betreft de harpoen merkte de officier van Justitie op dat hij deze niet kon bewijzen. Na beraadslaging heeft de rechter verklaard dat het type vis dat de beklaagde in de tas had niet kon worden bewezen, net als het gebruik van chloor en de harpoen. Daarom spreekt de rechter de beklaagde vrij van alle schuld. En hiermee zijn we aan het einde gekomen van het extra journaal voor vandaag. Morgen zijn we terug met nog meer nieuws. Ik wens je een fijne dag toe.